Ja. Moet de leesbril op of moet de leesbril af? Ik denk dat ik hem opzet, want er wordt in dit café al genoeg afgezet. Sorry, of mag het ook al niet meer? Oké, Elders, waar zal ik beginnen? 1,5 week geleden hing ik hier in het café een bordje op. En daarbij gebruikte ik keurig een waterpas. En ik deed 2 passen achteruit. Ik bewonderde mijn werk. En toen kwam Patrick uit de keuken en zei: "Hou scheef." En ik heb hem de waterpas gegeven. Het slechte nieuws is, het café staat scheef. Alles staat scheef. Of zoals Ariel zei, u kunt nog weg. Ja, zo kan het ook anders. Ja. Onvergeeflijke fout. Kan dat niet anders? Dat kan anders. Mijn vader die had daar een hele eigen methode voor. Godverdomme, waarom staat het niet zo laag? Maar goed, mijn vader die had daar een hele eigen methode voor. En althans, een deel van dit gedicht is waar. En dat is nooit een aanbeveling. Is dit een ijskokkertje? Althans, een deel van dit gedicht is waar. En dat is nooit echt een aanbeveling. Maar het heet Meten is weten. Mijn vader mat zijn lichaam eenmaal op. Dat was genoeg. Hij werd zijn eigen maat. Hij mat de lengte van zijn linkervoet, de afstand tussen wijsvinger en pink, de wijdte van zijn benen in spagaat. Hij werd de meester van zijn 3 dimensies. Een schuifmaat, winkelhaak en lineaal tot op de millimeter accuraat. Zo heeft hij jaar na jaar ons huis verbouwd. Hij maakte alles op zijn eigen schaal. De kleerkast is 2 onderarmen diep, de brievenbus een middelvinger hoog, de eettafel exact een linkerbeen, de deur tussen de kamer en de gang, 3 schouders breed, de muur 6 duimen dik, het bed net iets meer dan 1 vader lang. Mijn vader krimpt. Ineens is hij te klein. Het huis ligt dwars en wil zich niet meer schikken. De kamer wordt steeds meer het jachtterrein van meubelstukken die een pootje haken. Het trapgat ligt erbij als een ravijn waarvan de bodem al maar dieper wordt. De hoge drempels leggen hinderlagen en Persische tapijtjes zetten strikken. Toch zul je hem maar zelden horen klagen. Hij blijft in zijn verloren ogenblikken ijzeren heinig klussen en verbouwen. Jongleert met boorhamers en cirkelzagen en trekt zich van zijn leeftijd niet veel aan. Mijn vader maakt zijn eigen tijd. Je dagen zijn naar het schijnt maar 1 handbreed gesteld. Hij is een man met hele grote klauwen. Sommige mensen nemen de trein om ergens naartoe te gaan. Kan dat niet anders? Ja, dat kan heel. In West-Friesland nemen we vaak de trein om nergens naartoe te gaan, bijvoorbeeld op station Weeën. Er is geen drukke lijn, een enkel spoor. Een stille halte in een stoppelveld, een leeg perron voor wie niet verder wil. De plek komt in het spoorboekje niet voor en dan, wie hier de trein neemt, raakt geheid bij het vertrek als een bagage kwijt. Er is geen wachthuisje om in te schuilen en wat kaartjesautomaat betreft, hier heeft nooit iemand een retour besteld. Het restaurant biedt weinig voor je geld. De amuses zijn er om te huilen en nergens is een bakje troost te krijgen. De klok staat stil, de luidspreker blijft zwijgen en niemand weet of de vertrekstaat klopt. Er is op dit station voldoende tijd en nooit vertraging van betekenis. Maar wanneer hier de trein een keertje stopt, weet iedereen gelijk hoe laat het is. Ja. Ellen Dekwits heeft niet alleen hele mooie gedichten geschreven, maar ook een boekje dat heet Zo word je een geweldige dichter. Dat moest je eens lezen. Dat boek heb ik uiteraard gelezen met, ik mag je zeggen, verbluffende resultaten.
Maar kan dat ook anders? Nou, dat kan. En dit gedicht heet Zelfportret met Lier. De dichter is een demagoog die op zijn bühne brult en dreigt, maar in zijn brieven smeekt en vleemt. Een trieste clown die hielen likt en handjes geeft en standjes krijgt en rondjes koopt en stroop moet smeren, meewaaien met vuile winden, dingen naar de gunsten van despoten in het land der blinden, uitgevers en redacteuren die censureren, redigeren, wegen en te licht bevinden. De dichter is een rechercheur, een speurneus van de koude grond. Hij rommelt in zijn raadsels rond, noteert iedere vage hint. Toch lost hij nooit zijn zaakjes op, omdat hij tegen schimmen vecht, onzinnige verbanden legt en enkel nieuwe vragen vindt. Hij klungelt om de feiten heen en als het lijk wordt opgedrecht, gaan de moordenaars vrij uit en is de strop voor hem alleen. De dichter is de kapitein van een opgegeven schuit. Hij heeft zich aan de mast gebonden en blijft koppig op zijn post terwijl hij God de huid vol scheldt en schuimbekkend ballades zingt. De bemanning is gedrost, de passagiers hebben gemuid, maar als de storm de zeilen scheurt, schrijft hij: het gaat me voor de wind. En nu, wanneer het schip vergaat, nog onverhoopt zijn logboek vindt. De dichter is een therapeut van niks. Een lepe psychopaat die weerloze patiënten kwelt. Een kwakzalver, een leugenaar die op de gok zijn wonden slaat. En met veel natte vingerwerk fatale diagnoses stelt. Een onbeholpen charlatan die pleisters op tumoren die pleisters op tumoren plakt en armen afzet voor een vrat. Maar op een voetstuk staat, omdat hij zo geslepen praten kan. De dichter is een kluizenaar, een eenzame, gekwelde geest die critici en juries mijdt, publiek en recensenten vreest, die in stilte hevig lijdt onder kritiek die niemand hoort of versjes die geen hond ooit leest, maar die, als die geprezen wordt, gewillig zelf de vinger legt op regels waar nog wat aan schort en zijn eigen beste werk genadeloos de grond in boort. Wow. Hij is een bier kwijt. Martin Wijk gaat een bier.